heel. Heel, stap, Dikkenaar. Wij zijn hier in de manege van Balzert en ik ben een jurylid en we jureren dus alle beesten en dat varieert van ponies tot cavia. Waar let je op? Ik let een beetje op de bouw en ik op de verzwaring, draf en stap. En ik het schoonste geheel daarheen weer qua prijzen voor. Ze gingen het al heel netjes hier. Ze dingen het mooi rond te stappen. Ze gingen goed oefenen volgens mij. Dus ja, het ziet er mooi uit. Wat doe je meer? Draven en nog heel veel dingen. En wat doen die meesten daar bij die tafel? Dat is de jury. En wat maakt die ervan dan? Die moeten zien hoe mooi stokjes draven. En dan maakt ze zien hoe mooi die pony is. Ja. En wat heeft er voor spul voor? Wassels en soorten van shampoo en hoefvet. Wat ging er dan ik onder de douche? Nee. Wordt hij die nou de kampioen van Joert? Ja, misschien. Ik hoop het. En dit is de cavia. Hallo. En hoe heet de cavia? Wat is dit voor een pony? Dit is net een pony. Denk ooit. Is het 10 guide? Ja. Wat doe hier staat een pony? Jawel. Oh, dan heb ik wel een pony, maar dan vies ik door iets op een guide. Nee. Kist hem ik melken? Ja, maar deze is nog vrij jong. Deze is nog zoals een heel man. En dan doe je met deze mooi, wat is de mooiste? Ja. En wat is zo speciaal om Margriet? Nou, het heeft wel een mooie lengte en ze stiet wel mooi op de voeten. Dus dit wordt wel een kampioen tingst. Jawel. Is ik wel eens naar de guidekeuring met Margriet? Nee, dat net. Wie is dat nou dan? Ja, dat ging ik wel vaak. Nou, wij zijn eruit en we zijn tot besluit gekomen dat de dagwinner wordt is guide. Wat zit er op een beker? Dagkampioen 2014. Het heeft al hier een Margriet het aankomen, hè? Ja, Krijg ik wat lekkers? ja. Dat ben ik mooi. Nou, maar is wel goed te passen. Ja. Hé, dankjewel, hè? Is vertrouwd? Ja, oké. Oh. Nog meer as. Orel. Wat ben jou nou aan het doen? Ik ben het zeer even aan het nooipeilen. Als er wat diep genoeg zit, meestal dan moet dat zelf doen, maar als je een grote veert, dan lukt dat net. Nou, dat wordt niks. En je moet wel aardig vertrouwen aan je maat dat je ze in die bak stappen. Ja, we zijn er nog net. Helaas net er hekkengebieden voor nog. Het tekst er al even om horen. Nou, zit 40 centimeter dreiging. Dat gaat eruit. Maar je zoenen denken, het is gewoon een kwestie van die bagger er even uithalen in je kleren is het. Maar zo makkelijk gaat het dus net. Nee, dat meen heel soort wel. Nee, dat valt hier nog net mooi. Dat moet je de machinist straks weer even vragen, maar daar zit ik een trucje bij. Hoeveel kilometer maak je nou in totaal doen bij deze put? 250 kilometer.
En dan zit jouw maat zo nou en dan even in de bak? Nou, zo nou en dan mag ik even een pijl gaan, nou. En dan kan ik me die verder wel de hele dag redden. Want je dan weet ik krijgt hoe je pak het toen ik wezen moet. En ben je nou een soort alleen aan het werk of heb je altijd wel collega's bij je? Ik ben heel protaal alleen gewoon gegaan. Zo nou en dan had je een opzichter. Of een van flora en fauna. En iedereen komt dus even langs. Vooral als ik dicht bij de dik zit. Dan komen er wat mensen langs. Maar als ze nog aan rennen waren, dan zoeken soms hele dagen net in. En verveelt dat dan nooit? Nee, maakt het me niks uit. En waarom is het nou belangrijk dat de sleet als deze, dat die skin heller wordt? Ja, mensen ooit voor een betere terugstroming van het boezemwater. Daar is dit eigenlijk het doel van. Wat voor... Nou, als je bent over het haar, dat kan ik wel begrijpen. Nou, dat hik ik niet. Nou, kleer nou. Dat heeft die zin. Van je collega's mij het haar, hè? Oh, verdomme. Nou ja, het indoors. Hij had bedroegen zakken op thuis is verkleed. Nou? Zo.